Lara, ga je morgen naar de platstaf? Alleen Lara is donker. En laat die vrucht in cake brengen. We zijn hier al een kwartier te snel aan het doen. Ik ben al eens hier. Lara. Zo. Ja, en laat die vrucht in cake brengen. Oké, moet je. Laat die vrucht in cake brengen. Dat is mijn zin, dat is mijn zin. Lara. Ga je morgen naar de platstaf? Maar ja, doe wel een keer. Lara, ga je morgen naar de platstaf? Ja, en laat die vrucht in cake brengen. Zou ik mee mogen gaan? Ja, Fuck Wouter is er dat niet. lijkt me erg gezellig. Fuck Wouter is er niet. Fuck Wouter is er niet. Fuck Wouter is er niet. Keer we komen hard, je kan het niet ontkennen. Die pannenkoeken moeten aan deze nieuwe stijl wennen. Van het noorden naar het zuiden, van E-Town tot Roffa. Brengen wil je kruiden, concurreren met je shoppa. We hangen in je buurt en de schoenen naar je lantaarnpaal. Dit is voor de gekkers, dus ben je jou. Erg gezellig. Ja, kan je? Dat is wel helemaal niet lang. Nee, ik kan het vertellen. Wow, dat lijkt me erg gezellig. Hé, ken je meneer Thompson al? Hij komt hier eten. Ik moet dat straks zeggen, nee, tjoep, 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 tjoep. Straks zit Joep. Ja, oké. Hij komt hier vaak eten, omdat zijn vrouw op reis is. Stop. Nee, ik ken hem nog niet. Aangenaam kennis te maken. Oh, het ding. Uw ding, hé, broer. Opnieuw. Blijf je van mijn ding, jongen? Met je bakpaal, jongen. 3. Nee, dat. Ja. Oké, ik ga het niet moeten. Ja. Allee. Ja, wat Had je wel. Kijk. Ziezo. Naaien. Nee, moet iets zeggen. Moet aan je vingers prikken. En dan bij er hysterisch bij komen. Zo die t-shirt wegsmeten. Oké. Echt flippen. Zijn we nog altijd met begin bezig? Chill, zet dat ding af. Dat was briljant. Te dik, kan niet veel. Nee. Dan moet je schreeuwen. Ik kom stil. Ja. Terug op niet. Schreeuw ik duimte. Fuck. See the movement, take a light out. See the blue fields clearing the sea out. See the desert fire at night. To the old fields at first light. And the bird and the live in the mouth. And to the flowers, all the colors came back. Better. Is die nou rood? Is er ook? Ah, it's a beautiful day. Don't let it get away. It's a beautiful day. What? Touch me. Yvonne? Let's go.
Lekker een borrel. Hey! Met die preek als stiekem. Goed weg. Nu is heel de Ik ben opname. nu aan het... Wacht, ik ga weg. Ja, doe maar. Nu? Ja, doe maar. Wat doen we nou? Ja. Ja, dat staat er niet op. 6 centuries ago, the last visitor from Earth entered. Het is fucking Now eng. it's your turn to feel that pain. The gates are open. Moet je dan klaar? Ja, zo. Skit. Goede muziek. Anger, hate, fear, chaos, darkness, evil, hell. The gates are open. Gate 1, darkness, the world of demons. Look around you. Dat was 4. My guards are watching you. Gate 3, only evil lives here. Gate 4, there's no way out. Gate 5, feel the fire. Gate 6, pick up your weapons and fight. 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 And dance with the devil. Something in here's not right today. Why am I so uptight today? Paranoia is all I got left. I don't know what stressed me first, how the pressure was fed, but I know just what it feels like to have a voice in the back of my head, like a face that I hold inside, face that awakes when I close my eyes, face that I watch every